wijn die in je ziel raakt. In zijn hele hebben en houden. Dat is het mooiste wat er is. Gin is natuurlijk al een ongelofelijke hype. En ik zie in de gin nog een doorontwikkeling in de gin zoals gin bedoeld is. En gekke gins met een bepaalde flavor. Dus dit is gewoon een traditionele mooie strakke gin. En hier heb je er een die dus van muskaatdruiven is gestookt. En dat is wel leuk om te zien dat je een gin 2.0 cultuur krijgt. De druiven komen uit Catalonië. Dus het is een gin die gemaakt is van 100% muskaatdruiven. En de druiven worden gedestilleerd. Het water komt uit Barcelona. En de kruiden, die komen uit de Priorat. De Priorat ligt net in het achterland van Barcelona. Dus het is een 100% Catalaanse verhaal. Dit is het motief van de stenen. Stenen vloeren en oude huizen in Catalonië. Dat komt ook helemaal terug. In de fles. En ja, het is een vrouwengin, hè? Als je hem ruikt. Wat een boel mensen niet weten, is dat je gin ook gewoon puur kunt drinken, lauw warm. En, het is een soort van anti-griep-pil. Als je dit af en toe een slokje per dag drinkt, dan krijg je gegarandeerd geen griepvirus. Heerlijk. Barcelona gin.